Je gaat naar die kuis, hè? Ja, absoluut. En nu? Een vlam. Hier bestaat iets over een vlam te maken, hè? De gunst dan? Ja. Ja. Alsof dat er een grotere vlam wel zou. Oh ja, absoluut. Direct bij een vlam. Goed opletten, hè? Kijk. Ja, secondje, hè? Ja. Wow! Voilà. En wat voor bol? Een bloemkool! Nee. Lust jij graag rode kool? Nee. Dat valt mee, want je moet ze niet opeten. Maar... Mevrouw de professor, we zullen eens kijken wat er gebeurt. Hè. Steek maar eens aan. Hier is mijn staal. Doe maar. Oh! Nou, bij kortsluiting krijgt je toch ook brand? Ja, tuurlijk. Maar dat zei ik toch juist, de kinderen. Door die elektriciteit warmt dat op en daardoor gebeurt dat. Inderdaad, ja, voilà. Ze gaan er iets bij. Dus in die beltjes zit zuivere zuurstof. Alles onder controle, Simon? Ja. Blijven knippen, man. Blijven knippen. Zeg, droog ijs, als ik dat opwarm, wordt dat gas. Als ik bijvoorbeeld hier een bokaal met water, als ik daar een klein beetje van het droog ijs in doe, dan gaat dat direct gas worden, zonder dat dat eerst vloeistof wordt. En het speciale is, wat jullie nu zien, is niet het CO2-gas, maar is eigenlijk het bevrozen water dat een mist vormt. Dus dat water bevriest als dat meegesleurd wordt en ik heb hier waterdamp. Als ik nu die waterdamp in het aquarium doe, dan zie je dus dat er echt wel iets in het aquarium zit dat er eigenlijk niet thuis komt. Dat is mijn CO2, die zwaarder is dan lucht. En kijk nu goed, hè. Plots, dan mocht je voor mij een beetje koolzuurgas scheppen in deze twee bekertjes. Ja. We zijn van elkaar te helpen, nietwaar? Ja, inderdaad. En gewoon goed opletten wat er gebeurt. Ja. Dankjewel, u mag voor gaan kuisen. Kookt ook. Wat gebeurt er? Zeg het maar. Het blauw wordt paars. En eindelijk hebben we onze rode kool zoals we die kennen, zoals we die eten. Hoe komt dat nu? Koolzuurgas, als dat oplost in water, het woord zegt het zelf al, wordt dat zuur. En ik vraag me af, zoals een speervast, hè? Ik vraag me af, als we die gooien, welke gaat het verst vliegen? Die lange natuurlijk, hè? Ah ja. Door zijn aerodynamische punt vliegt hij gewoon verder, omdat hij dan minder wrijving heeft met de lucht. Hè? Zwaar? Ja, Zwaar? we zullen zien. Goed. We tellen allemaal samen af. 3. 4, 3, 2, 1. Wat heb jij met mij aan een bal gedaan? Zeg. Helium. Ga maar zitten. En we tellen aan. 3, 2, 1. Wacht! Uw veiligheidshandschoenen. Zeg alsjeblieft. Wie is hier de professor? Van je kwezel? Mij ik nu voortloop? Ja, doe maar. Een kap opzetten. Allee, vooruit. En we tellen af. Zet een kap op. 3, 2,